Die man, wat mensen wie is toen maar een schootje weet, kan ik hem zien met beentjes en zo dan die man. Die niet mee bro. Wat is jouw story samen met mij? Je weet moet ik op werk mee bro man. Dat is niet mijn probleem man. Jij ziet mijn vrouw mee bro man. Ik moet jou huis toe vat mee bro. Vraag voor jouw vrouw. Je hebt niks weer man. Je hebt mijn cent, dat ik mijn vrouw krijg. Dat ik mij kan spreken. Weet je wat ik kan zien heb? Nee bro. Jij is niet mijn kant. Jij is niet mijn pa mee bro. Ik moet jou geven alles. Verstaan je mee bro. Ik is jouw pa mee bro. Verstaan je? Je moet lopen. Je vat je VTI's en je marpoepel en je moet huis toe gaan. Ja, als je niet een pa wordt voor een kindje. Ja, alle oomtje ook voor een kind. Mijn god man. So, ik is nou jouw oom. Kijk hoe lijkt je mee bro. Je lelijke tanden. Kijk hoe lijkt jij jouw dagger. Jij gaan mee bro. Gaan. Moet niet maken me kwaad alsjeblieft. Je maar je toch, dit is bij me. Hoe zal ik een vrouw krijgen? Je zegt een vrouw krijgen. Ik kan me zo krijgen naar Kevin Klein. Jij, gaan was jouw stang blij alsjeblieft. Je moet niet praten zo kak. Wat? Jij moet jouw stang halen, was het lijkt zo'n prik op jouw kop. No, kijk mijn haren en wijs jouw haren mee bro. Tijdse krullen moet dat, tijdse krullen. Kom nader. Tijdse krullen. En kijk mijne. Gaan mee bro, loop. Je toch niet? Gaan mee bro, loop. Je weet je zegt, hoe zal ik een vrouw krijgen? Je zegt een vrouw krijgen, hoe zal ik een vrouw krijgen? Gaan mee bro, ik vraag je mooi. Ik zal niet mooi lopen man, je ziet me niet mooi niet. Ik zal je geven, ik fokkel mee bro. Hoe kan ik mooi lopen man, nou zo koud kind. Je wil niet zo bij je, je weet wel wat mij is toe man. Nou, dat is niet mijn probleem mee bro. Wie zijn probleem is dat? Is jouw probleem mee bro, is jouw die enigste probleem, jouw kakaren mee bro. Als jij niet met elkaar gestampt is, dan moet je met elkaar rijden man. Ik stamp je elkaar mee bro. Vraag voor die man in Appinden, hij stamp je elkaar. Verstaan je? Ik rij met je bakkie mee bro. Weet je hoe bakkie man, dat ook je bakkie staan, bakkie is wie rijden. Mijn bakkie is in die washroom mee bro. Weet je met mijn fiets man, tot die man.